U heeft dus aangifte gedaan. De Ja. aangiften zijn tegen de VHP. Nou, de VHP, ik werd achtervolgd door een VHP'er. Die reed in een groene militaire kleuren pick-up en een blauwe D-Max. Ik werd achtervolgd door hen en ze gingen foto's maken van mijn auto. Ze gingen mijn auto filmen en zo. Toen dacht ik van nou ja, ik ga naar de politie. Ik ben naar de politie toen gegaan. Welke politiebureau maakt niet uit, gaan we niet bespreken, want dat mag niet. Maar ik ben inderdaad toen naar de politie gegaan en zo. Ik heb het verteld aan hun. Ze zeggen van nou ja, ze zullen het in de gaten houden en zo, want het mag niet. Je mag niet zomaar rijden en daar iemand filmen op straat en zo en achter iemand rijden, zo, dat is verboden. En ik heb ook camera in mijn auto en zo, dus nou ja, er zijn bepaalde bewijzen ook ingeleverd en zo. En verder is het natuurlijk voor wat betreft bepaalde die onze financiële kwestie en zo, om dat zeg maar te confisceren en zo, heb ik bepaalde afspraken. Nou ja, ik had bepaalde afspraken. En in mijn laptop heb ik ook heel veel berichten en zo, e-mailberichten, correspondenten, ook correspondent via WhatsApp en zo. Dat zijn ook allemaal berichten, hè, met Eduard van Leeuwen en met Dijksteel en zo, onze laatste gesprek en zo. Maar de politie die zeiden van nou ja, het is inderdaad wel een case en ze hadden wel toezeggingen gedaan, maar het blijft wel civiel. Het is wel civiel-rechtelijk. En civiel-rechtelijk, dat kan 2 jaren duren, 3 jaren duren en je moet steeds betalen, hè? Dus en eerlijk, ik heb geen zin om dat te gaan betalen. Dus ik heb de politie gezegd, nou ja kijk, weet je wat we doen? Bedankt voor jullie info, maar ik zal erover nadenken. En ik heb erover nagedacht. En ik kwam tot de conclusie om te zeggen tegen hen van nou ja VHP, jullie mogen dat geld houden. Maar laat mij AUB met rust. Want ik snap niet waarom ze mij steeds komen lastigvallen op mijn tijdlijn. Mino Sapsang is hard ding. Ik weet niet wat hen stoort. Dat ze, ja, waarom ze niet luisteren begrijp ik niet. Maar ik heb nog steeds last van hun. Ze komen nog steeds lastigvallen. Ja. VHP, meneer Oelers. Waarnemend voorzitter, ik ken u meneer Oeler, u bent een beetje arrogant, u heeft een beetje capsones ook, u bent een beetje egoïstisch, ik ken u wel. Meneer Oelers, VHP mag dat geld houden. Maar zegt u tegen uw mensen dat ik geen last meer wil hebben van VHP'ers onder mijn posts, onder mijn video's, op mijn tijdlijn, etc.